Lisperra, goedenavond. Live vanuit de Myrtos Creta. En ik wacht even totdat er wat mensen zich kenbaar maken. En dan ga ik eventjes een kleine handeling doen. Want ik deel, zoals beloofd, deze live gewoon ook op mijn op de groep. Even kijken. Dus ga ik even wat doen. Ja, live vanuit Creta, waar we in onze vierde dag van de totale lockdown zitten. Ja, jullie hebben waarschijnlijk gemerkt dat ik de laatste tijd erg veel posts heb geplaatst over de verkiezingen in de Verenigde Staten. En daar ga ik vandaag ook iets over zeggen. Maar het gaat eigenlijk over iets meer dan alleen de verkiezingen, want het gaat volgens mij veel dieper dan gewoon verkiezingen. En er gebeurt ook heel veel. En daar wil ik vandaag wat over zeggen. Nou, het allereerste is natuurlijk dat jullie waarschijnlijk vandaag ook al kennis hebben genomen van het feit dat Biden niet meer als de winnaar bekend wordt gemaakt. Dus er zijn stemmen weggenomen. Dus op dit moment is het gewoon weer undecided. Nou, dat is voor mij geen verrassing. Ik hoop voor de meeste van jullie ook niet. En daar ga ik straks wat over zeggen. Maar waarom hou ik me nou met die verkiezingen bezig? Waar gaat dat over? Nou, zoals jullie weten, ben ik ooit begonnen met het platform voor transformatie en inspiratie tijdens de COVID-19 lockdown op 16 maart. 16 maart was de eerste dag van de intelligente lockdown in Nederland. En ik had het idee dat we wel een platform konden gebruiken om elkaar te inspireren tijdens, waarvan ik het idee had, dat wordt een moeilijke periode. Met onzekerheid, met angst. Toen was er echt nog angst voor de ziekte. Ik denk dat die nu wel weg is. Voor een groot deel, maar toen was het echt nog angst. Het was vlak na het hamsteren. Kortom, een turbulente periode stond ons te wachten. En mijn idee was dat wij in dit jaar, in die periode, de kans zouden hebben om te gaan transformeren. Als persoon, als samenleving. En ook als misschien wel als mensheid, omdat die pandemie raakt ons in de hele wereld. En dat blijkt ook wel nog steeds. Nou, maar het gaat natuurlijk uiteindelijk om de transformatie. En COVID was eigenlijk iets wat ons in een verstelling heeft gebracht om te kunnen gaan transformeren. En misschien nog steeds. Het is voor mij, voor velen, natuurlijk geen makkelijk jaar geweest. Voor mij ook niet. Het heeft eigenlijk niets met COVID te maken, maar met persoonlijke omstandigheden. Maar ik denk dat veel mensen door zo'n situatie heen zijn gegaan. Ik denk dat echt 2020 een jaar is waarvan veel oude pijnen op de een of andere manier naar de oppervlakte komen. Zodat ze geheeld kunnen worden. Dat is eigenlijk het idee ook wat ik in mijn hoofd had, waarvan ik dacht van hé, we gaan transformeren. En dan nu zitten we met die verkiezingen in Amerika. Ook daar zie ik dat het gaat niet om de poppetjes, maar het gaat om de transformatie. Het gaat om het aan de oppervlakte brengen, om het open te maken van, noem het maar, de wormhole, de rabbit hole, de swamp. Er zit zoveel verborgen. Nou, dus heb ik op een gegeven moment ben ik heel erg veel gaan posten over, of heel erg veel. Ik heb me er toch in verdiept, waar ik eigenlijk altijd met er niet zoveel van aan heb getrokken van de verkiezingen in Amerika. Maar ik had het idee dat er iets bijzonders aan de hand was. En ik heb me voornamelijk gericht op, ik zou maar zeggen, wat je niet in de media ziet. De media die schilderen Trump af op een bepaalde manier. En ik had het idee dat er ook een andere realiteit was. En die wilde ik laten zien. En vandaar dat ik daar
ja, redelijk wat posts aan gewijd heb. Nou, op een gegeven moment waren die verkiezingen, hè, die zijn precies een week geleden, 3 november zijn ze gehouden. En ja, er werd al snel duidelijk, althans door de media, dat Biden aan de winnende hand zou zijn. En dat was natuurlijk ook in de opmaat op de verkiezing, naar de verkiezingen toe, werd in de polls steeds Biden als leider, leider van de tweestrijd genoemd. Hè. Stond altijd voor. Daar klopte iets niet volgens mij. En uiteindelijk blijkt dat ook wel. En nu een week later denk ik wel dat we kunnen zeggen dat er heel veel niet klopte. En dat gaan we nu ook allemaal zien. En wat ik nu ga zeggen heeft niets te maken met een voorkeur voor Trump of Biden. Het heeft niets met de poppetjes te maken. Maar het heeft wel te maken met de situatie van transformatie en open gooien van alles wat onder de oppervlakte borrelt, waar we als mensheid in zitten, waar die twee personen, Biden en Trump, de Democraten en de Republikeinen, die spelen daar wel een rol in. En ook die polarisatie die ontstaat, die zegt eigenlijk meer over onszelf, misschien wel over de dualiteit in onszelf, dan die twee poppetjes. Alleen die twee poppetjes die worden eigenlijk gebruikt als, ja, als medium om dat manifest te maken. En ik denk ook dat als je naar het grotere plaatje kijkt, dat Trump en Biden, dat die allebei precies de juiste mensen zijn op de juiste plek, op het juiste moment, om dat te kunnen doen. Trump, je zou kunnen zeggen, is dan, men noemt hem de narcist, maar is in ieder geval iemand die niet van opgeven weet, die onafhankelijk is. Ja, je zou eigenlijk, misschien is die eigenlijk niet eens een republikein. Je merkt ook dat er in de Republikeinse partij ook stemmen tegen hem zijn, maar hij is onafhankelijk. Hij hoeft niks meer te bewijzen. Hij is eigenlijk al met pensioen. Dus hij heeft een hele andere motivatie. Niet zelf grandioos, zelf grandeur, maar hij wil kennelijk iets openbaren. En Biden is een representant van, laten we zeggen, de oude wereld. De oude politieke wereld. Die man zit al 47 jaar in de politiek. Is dus echt onderdeel van het establishment. Nou, die twee elementen, die zorgen voor de dynamiek die je nu ziet. En die dynamiek, die is op dit moment als volgt. Er is gefraudeerd tijdens de verkiezingen. Ik denk dat we daar geen doekjes om hoeven te winden. Dat is wel duidelijk. Maar wat is er nu eigenlijk gebeurd? Hoe heeft het zo ver kunnen komen? Ik denk, ik ben geen politiek analyticus, maar ik wil toch wel mijn visie er een beetje op geven. Ik denk dat de hele situatie in Amerika dusdanig was dat Trump zo'n enorme voorsprong had op Biden. En je kon het ook zien in de rallies en je kon het ook zien in de retoriek die gebruikt werd. Dat de Democraten die een bepaald plan hadden om te frauderen, wel zoveel moesten frauderen dat er de kans in zat dat ze hun hand zouden overspelen. Kijk, als het echt gelijk op was gegaan en als Trump ook niet zich zo groots had gepresenteerd, dan had je nog kunnen twijfelen daaraan. Dan hadden ze nog, had men nog met kleinschalige fraude iets kunnen fixen, iets kunnen repareren. Maar omdat Trump zo'n enorme voorsprong had, moesten alle registers worden opengetrokken. En hoe meer je open moet trekken, hoe groter de kans is dat je hand overspeelt. En ik denk dat dat dus gebeurd is. En ik denk dat men, dat van Trumps zijde, dat men dat heel goed van tevoren al heeft zien aankomen. En dus al, ik noem het maar, vallen heeft gezet. Al mechanismes in beweging heeft gezet. Zodat eigenlijk
degene die zouden frauderen tegen de lamp zouden lopen. Ik denk dat dat speelt. Nogmaals, het gaat niet om Trump, het gaat niet om Biden, het gaat niet om Republikein of Democraat. Het gaat niet eens erom wie de verkiezingen verdient, wint. Het gaat er vooral om dat exposed wordt, dat ontmaskerd wordt hoe corrupt die Amerikaanse samenleving, die verkiezingen, eigenlijk in elkaar zitten. En dat is wat nu in volle gang bezig is. Daarom heeft dit zo moeten escaleren. Daarom waren deze personen, de extroverte Trump en de introverte Biden, daarom waren deze personages zo mooi om dit helemaal manifest te maken. En het gaat nog veel erger worden. Dus wat is in mijn beleving de situatie? In mijn beleving is de situatie dat er heel veel ontmaskerd wordt aan wat er onder de motorkap allemaal fout zat. Aan mogelijke frauderen. En dat heeft te maken met zowel de computerprogrammatuur, nou, we hebben daar wat voorbeelden kunnen zien, en het feit dat er valse stembiljetten in omloop zijn gebracht, dat ze ook ontdekt kunnen worden, en dat de controle, het certificering van het stemmen is verhinderd, en dat niet bestaande stemmen zijn uitgebracht. Er zijn zoveel fraudes, zoveel mogelijke fraudes, het hele arsenaal aan frauderen is eigenlijk opengetrokken. En het lijkt erop, alsof al die verschillende zaken, of in ieder geval een heleboel daarvan, tienduizenden, honderdduizenden stemmen die discutabel zijn, dat die allemaal aan de oppervlakte zullen komen. Dat die in ieder geval allemaal onderzocht zullen gaan worden. Nogmaals, even los van een voorkeur voor een van de beide kandidaten, het systeem is rot. En dat is wat nu naar buiten komt. En wat je daar ook van zou kunnen zeggen is, op dit moment, want we zitten ook in een polarisatie, hè? Het is in Amerika, maar zelfs ook in Nederland en waarschijnlijk andere plekken op de wereld, of je bent Biden of je bent Trump. En net als met COVID, je bent of het ene kamp of het andere kamp, het lijkt geloven en er is geen gesprek meer mogelijk. Nou, wat ook nog een rol speelt is natuurlijk, als we het over corrupt hebben, is het de rol die de media spelen. De censuur die plaatsvindt, de eenzijdige informatievoorziening. En wat we in Nederland trouwens ook zien met het COVID gebeuren. De intimidatie van andersdenkenden. Ook dat komt in dit hele scenario aan de oppervlakte, wordt opengegeven. Nou, wat kunnen we daarvan verwachten? Nou, wat ik denk is, een heleboel mensen waren heel blij dat Biden gewonnen had. Nou, dat is vandaag al teruggedraaid, of gisteravond zelfs. Nou, vandaag onze tijd is dat teruggedraaid. Er is dus nu geen winnaar meer. En terwijl we eigenlijk nog maar pas aan het begin zijn van alle juridische procedures. Dat we aan het begin zijn van de Republikeinen die proberen aan te tonen dat er grootschalig gefraudeerd is. Dat betekent dat een heleboel mensen die heel blij waren, die dachten dat de buit binnen was, dat die heel teleurgesteld zullen zijn. Heel teleurgesteld. Dus, waar staan we nu? We staan in een situatie waarin heel veel polarisatie is en waarin een groep binnenkort heel erg teleurgesteld gaat worden. Wat kun je dan doen? Ik heb zelf gemerkt dat bij het delen, niet partij echt trekken, maar delen van informatie, van andere informatie dan de mainstream media, met name over de fraude, dat ik daar al allemaal shit over me heen krijg. Maakt mij verder niet zoveel uit,
Maar dat zie je dan al. Ik ben ontvriend door een aantal mensen die ik gewoon in het dagelijks leven ken. Vanwege de dingen die ik heb gepost. Dus nu al gebeurt dat. Kun je nagaan wat er gaat gebeuren op het moment dat bekend wordt. Stel dat dat moment er komt, hè, want ik heb geen kristallen bol, maar ik denk dat op een gegeven moment de verkiezingen toch naar Trump zullen gaan. Stel dat dat officieel gaat worden. Hoe denk je dat mensen dan zullen gaan reageren? Dus ik wil, wat ik probeer te doen, is te verbinden. En net zoals ik het platform ook gestart ben tijdens het begin van de COVID, verbinden en ondersteunen in de heftige emoties die ontstaan. Ik weet niet, de mensen van het eerste uur, die kunnen zich misschien nog wel herinneren in de groep, op het platform, dat ik heb uitgenodigd om juist veel mensen uit te nodigen die bang waren voor het virus. Dat we niet alleen maar een groep hadden van mensen die bijvoorbeeld gedachten uitwisselden over complottheorieën of over kritische, die elkaar kritische vragen stelden, maar juist ook dat we de mensen betrokken die angst hadden om ook die, zeg maar, in onze groep op te nemen. En dat heeft af en toe best wel geleid tot wat fikse discussies in de groep. Nou, ik denk dat nu, ik wil nu eigenlijk hetzelfde doen. Wat ik wil doen, is dat wij ons realiseren dat er mensen heel erg teleurgesteld gaan worden. En dat die gefrustreerd zullen gaan worden. En dat ze, ik weet niet welke rol de mainstream media blijft spelen. Of de mainstream media ook nog olie op het vuur gooit. Maar ik kan me voorstellen dat mensen het gaan gooien op het feit dat Trump niet tegen zijn verlies kan. En dat Trump probeert de verkiezingen naar zich toe te trekken op een frauduleuze manier. Hoe het ook zij, mensen gaan teleurgesteld raken. En ik wil iedereen oproepen om juist die mensen de liefde te sturen en te verbinden met de mensen. Te verbinden met de mensen die nu misschien nog een grote mond hebben en je belachelijk maken en vragen waar zijn de bewijzen, waar zijn de bewijzen. Die mensen gaan wellicht binnenkort heel erg teleurgesteld raken. Bereid je daarop voor en ga dan niet zeggen, haha, zie je wel, of ga niet Trump verheffen, maar ga je openstellen voor die mensen. Want we zullen het uiteindelijk allemaal samen moeten doen. Het is de samenleving, het is de wereld, het is de mensheid die door deze fase gaat. Door een fase gaat waarin alle vuiligheid naar boven komt. Waar we allemaal mede voor verantwoordelijk zijn. En wat we dus ook allemaal samen mogen opruimen. Wat we allemaal samen vaarwel mogen zeggen. Want wees eerlijk. Als de Democraten, als Biden, als die daarvan wordt gezegd dat ze willen verbinden. Dat betekent dus dat ze zich ook zullen verbinden met Trump aanhangers. Het gaat om verbinden. We willen allemaal verbinden. En Monique zegt, als het teleurgesteld raken, dan is er een opening voor een andere waarheid. Ja, maar dat zul je moeten begeleiden. Je zult mensen een veilige omgeving moeten geven. Je zult in plaats van mensen, kijk, als je teleurgesteld raakt, gefrustreerd bent, dan zou je heel erg onvriendelijk, onaardig, onredelijk kunnen doen. Nou, wees daarvoor, laten we zeggen, voorbereid. En aanvaard dat in liefde als een teleurgesteld iemand je onheus bejegent. Want iemand die teleurgesteld is, gaat door een heftige frustratie in, is machteloos, voelt zich machteloos, voelt zich misschien gepiepeld. En als je dan ook nog eens een keertje zo iemand, als je daar tegen ingaat, ja, dan kom je nergens. Dus we krijgen een kans om er voor elkaar te zijn.
om echt te verbinden, om te verbroederen. We zullen door dit proces heen moeten. We zullen allemaal, iedereen krijgt te maken met die pus. Met dat wat al jarenlang, decennia lang onder de oppervlak zit, wat nu naar boven mag komen. Door deze unieke situatie. En ook de sterren hebben het voorspeld. En we zullen samen, zullen we daar doorheen moeten als mensheid. En ook ieder individu. Want ieder individu heeft dit jaar ook een bepaalde groeistuip doorgemaakt. Is ook tegen zaken aangelopen. Ik zelf ook 10 keer in mijn spiegel moeten kijken en moeten denken, hoe moet ik nu verder? Nog steeds. Ik zit hier alleen in Creta. Er is een lockdown. Ik ben ook zelfs hier nog van alles nog wat tegengekomen van mezelf. Waarvan ik dacht dat ik er al lang klaar mee was. Maar we moeten er allemaal doorheen. En het mooie is dat we het samen kunnen doen. Samen, Biden, Trump, Democraten, Republikeinen. Bang voor een virus, bang voor maatregelen. Op een gegeven moment gaan we ergens doorheen. Je zou kunnen zeggen 3D, 5D, hou je frequentie hoog. Nou, dat is natuurlijk altijd een goede. Ik heb er natuurlijk 10 lives in april, mei ook over ingesproken. Over hoe je je frequentie hoog kunt maken en houden. In ieder geval om het bij jezelf te houden. Om je wat losser te maken. Niet te laten beïnvloeden van wat er in de externe wereld gebeurt. Je kunt het waarnemen. En je kunt naar een horrorfilm kijken. En er helemaal in opgaan. En er nog meer eens van kijken. Of je kunt er wat afstand van nemen. En hetzelfde beeld zien. Maar realiseren dat het daar is. Dat het een film is die al een jaar geleden is gemaakt. En dat het maar een film is. En dat jij hier bent. En zo geldt het ook voor de wereld om je heen. Natuurlijk is er interactie. Maar uiteindelijk ben je zelf. Energetisch gezien self-contained unit. En hoef je niet alles binnen te laten komen. Wat er op televisie, social media of wat je buurman tegen je zegt. Daar begint het. Hè? The only way out is the way in. Eerst naar binnen gaan en daar in balans komen. En dan zien wat er om je heen gebeurt. En dan al die chaos zien en al die onzekerheid zien. En al die angst zien en al die boosheid zien. En dan vanuit die balans daar liefde tegenover stellen. Ik wil niet zeggen dat je meegaand met alles moet zijn. Je kunt best wel firm zijn. Maar als je intentie liefdevol is. En als je firm bent. Als je krachtig bent. Dan komt dat over. En zo kun je mensen helpen. En dat is wat ik de komende periode zeker wil doen. Want we gaan echt een hele heftige tijd tegemoet. De sterren zeggen nog 2 maanden. Nou, dat komt wel een beetje overeen met de procedure van de verkiezingen tot aan dat de president, de nieuwe president, definitief beëdigd kan gaan worden. Dus dat is wat we nog tegemoet gaan. Ik zal vaker live gaan, ik zal ook meer stukken schrijven, publiceren, korte stukjes. Dat stukje dat ik gisteren heb geschreven, dat is eigenlijk best wel bijzonder. Dat had ik gewoon even zo in 10 minuten geschreven. Maar ik heb dat nog niet vaak meegemaakt. Dat een stukje 100 keren is gedeeld. En dat ik er ook heel veel ook interactie door heb gekregen. Een stukje waarin ik eigenlijk wat ik nu zeg ook al heb aangegeven. Het gaat erom om te verbinden en we gaan een hele heftige periode tegemoet waarin niets is wat het lijkt. Er zullen een hoop heilige huisjes sneuvelen en velen laten hun huisjes niet zomaar ineenstorten. Dus we gaan nog een heftige tijd krijgen, misschien ook wel met strijd. En probeer dan straight te blijven in jezelf en vanuit liefde mensen te inspireren en te informeren. In dit heftige proces.
Dat is mijn korte boodschap voor vandaag. Is wat langer dan ik had verwacht. Ik wil jullie danken voor het kijken. Morgen is het 11.11, een mooie porteldag. Ik ga hier boven op de, Minoïsche tempel, wat een mooie vrouwelijke energie is, ga ik een meditatie doen. Dat doe ik op Greenwich tijd 11.11. Dus dat is in Nederland 11 over 1 middags. En daar ga ik live. Ik zou het fijn vinden als jullie ook willen kijken, willen meedoen in deze meditatie, die alles met die eenheid ook te maken heeft en met deze bijzondere periode. En met de mooie portal van 11.11, een energetische vortex is. En laten we dan ook een intentie zetten voor de wereld, voor de mensheid en vooral ook voor onszelf. Dank jullie wel en hopelijk tot morgen, Nederlandse tijd, 11 over 1, 1 uur beginnen we. Ik heb er een event van gemaakt, dat kun je ook op mijn timeline zien. En wellicht tot dan. Dag!